jasko weer aan. Ja, het weer betiden klinkende kleren jestuurt. Maar een stevige wind maar rein. En dan is het de laatste dag van Alve Stede Kaartocht. Maar ik de roeiers in het zwier. Maar dat Rijnwetter, maar die stevige wind. En het koele waar, dat houdt het ik nog wel even vol de komende dagen. Maar die ochtend in het Pinksterweekend liep het er toch wel beter te gaan. Nou ja, allereerst, joen en vannacht. Buien staan er gewoon. Eerst nog wel opklarings, maar letter joen en vannacht nog een aantal buien. Misschien wat tonger, maar die kans liep het buurs nog vrij liets. Verder is een temperatuur om bij de zon of de 8 graden heen. En de wind is nog altijd matig gewoon vrij krachtig, betekent krachtig in het kustenwaardgebied. En die komt wat meer uit het zuidwesten en misschien wel westen. En dan morgen, Oedai. Ja, ik werd een buiken, maar het liep het nog het eerste rare dag te worden. Want de zon is er regelmatig bij. De temperaturen 13, 14 graden, dat is natuurlijk koel. En de wind uit het westen die is matig en krachtig. En de krachtige wind in het kustenwaardgebied. Dus blijft de waarschuwingssteen voor de watersporters. Dan moet je de nacht, dan begint de lucht stadig gewoon weer en krijgen we weer eens even rein. Ja, manje en tiesje. Het fruitsjoch, manje en tiesje, 2 dagen, maar zo'n 13 graden. Koelbaar, buien, buiig. En dat is het dan ik. De wind meestens uit het zuidwesten waait. En die is dan matig gewoon vrij krachtig of krachtig. Baasje betekent rein. Buiig waar, misschien nog een beetje zinnen in het watergebied. Maar dan de temperatuur om er bij de 16 of de 17 graden heen. En ik zei het al, richting het Pinksterweekend lijkt het warm te worden. Maar nog wel een paar buien. Nou ja, met een manje, maar weer even in het waarsje.